Attentie, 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 attentie voor de quarantaine pubquiz op woensdag 20 mei. En wat houdt die quarantaine pubquiz nou precies in? Jo, hoe dat door net uit van de quarantaine pubquiz. Als jo opbouwen voor deze pubquiz, dan krijg je een hossenbox thuis, of die kun je ophellen bij Café de Hossenbos. En in die box zit van alles lekkers voor het hele gezin. Een lekker hapje, een lekker drankje, wat lekkers van tafel. Klinkt ook goed. En dan speel je dat gewoon met het hele gezin. Je kun je opjaan via westtrainer.nl. De kosten zijn eenmalig 29,50. Je hebt een fantastische mooie Janne. Echt geweldig. Je hebt alle je lekkere dingen op tafel. En in die box zit echt nog alle je kwartingsbonnen om in te leveren hier bij de lokale middenstand. Inschrijven kan nog tot en met aankomende snee. En natuurlijk prijzen. Ja, bon, te goed bon om in te leveren bij de koop. Dus ga snel naar westtrainer.nl, jou op, hel je die lekkere hossenbox in de hoes en ga gewoon een fijn Jansje. Het is een win-win-win situatie. Meesken, tot 20 mei. Hoi!